Soos meneer weet, met enige aksie is gewoonlik nagevolge en sy aksie laat kinders onveilig voel by die skool. So die volgende stap gaan wees, in ons gedragskode wat julle onderteken het, gaan hy moet voorkom voor die beheerliggaam en daarna sal ons kyk indien sy gedrag verbeter. Ja, wie moet hom praat meneer? Want, joh, hoe nou jy voel meneer? So voor dit 'n ding gaan word wat heeltyd herhaal en ouers wat gaan skool toe kom, dan gaan daar groter probleme wees. Middag, hoe gaan het? Goedemiddag, ik wens jou kind net zulke mooie manieren geleerd. Hij denkt mos, hij is een boelie buiten die straten. Hoe bedoel je dat nou? Zij vraagt nou van mij, hoe bedoel ik? Dat is nou al meer dan de eerste keer met mijn kind komt klaar van jou kind wat om afkroon in die straten. Kan jij niet eigen manieren leren niet? Ja maar man, ik het moest nog niet op. En dan hier is recht. Dan hier is recht. Nee, hoe bedoel je niet? Dat mijn kind zijn geld in kost elke dag af moet gevat door jouw kind. Kijk eens met zijn ouder. Hoe komt de respect wordt bij de huis geleerd dan niet? Ik leer mijn respect en alles, bad. Niks, Patty. Als je manieren geleerd hebt, zal je respect gaan voor andere mensen. Maar hij heeft niks manieren niet. En zij gaan ze niks zeggen niet. En zijn manieren, je moet praten met mijn lijfjes of niet. Als jij niet voor manieren gaat leren, dan ga ik voor mijn straatmanieren leren. Oh, what kind of bruise you, right? I like that it's fly, man, bro. Wat kan dan? Ja, die fucking lijtje van mij, bro. Hij wil je worry mee, bro. Ja. Oh, hoe bedoel je, man, dan nou, mee, bro? Hoe daar ga je dan? Ik woon nog aan nou die dag. Ik had mijn lijtje. Dat is een boelie op school, mee, bro. Zo'n onderwijzer. Fucking bjaal me, eier. Hoe sy kak wat hij aanvang, eier. Kleine lijtjes dat hij man afgenomen, bro. En ik dat man is zo goed gemaakt, mee, bro, man. Ze meer, mee, bro. Hij man, ik bully, man, ik kies op je school, mee, bro. Hij nog niks zijn, mee, bro. Hoe die dag komt skella oren zich voor me dieren, bro. Maar in een paar, mee, bro. En mensen komt skella met lelijkheid voor mijn lijtse manieren, mee, bro. Nou moet ik met een schaamre zich lopen, mee, bro. In het publiek. En dan moet ik school ook nog gaan moren, mee, bro. En dat is nog niet richting nog een oren, mee, bro. Ja, mee, bro. Dan moet je weten. En mama nou nog met een schaamre zich op je school ook nog gaan, mee, bro. Dan moet je weten. Wie voel het van mij, mee, bro. Als ouder, als enkel ouder, maar ik heb hem alles gegeven, maar ik heb alles als hij nou iets vraagt, 2 en 3 en krijg je het mee, bro. Maar kijk hoe stik die man in schande mee, bro. Maar nou morgen ik hoef ook nog lopen, hoe zie ik manieren mee, bro. Oh, is misschien ziek omdat ze om alles geven, mee, bro. Ze moeten niet zo bedeven, mee, bro, man. Ik denk het is nogal recht, mee, bro. Ik denk ik ga hem maar van nou af maar hok, mee, bro. Maar als hij phone griep en ze lacht zich goed en maar aas wegvat. Maar kijk wat een lelijke manier heeft hij nou, mee, bro. Oh, mee, bro. Hij is een probleem, mee, bro. Nu kan je zo spoilen, man. Zie je, man. Nou kom je ouders bij mij, mee, bro. Om te zeggen, ik leer met een manier, mee, bro. En ze weet, ik zeg kerksman, ja. Ja, maar allemaal zien op naar mij in de kerk, mee, bro. Zo wat nou, mee, bro? Gaan ze morgen school toe? Ik moet maar naar morgen school toe gaan, mee, bro. Ik heb hier kiezen, mee, bro. Jo. Ja, dat één droom, mee, bro. Moet je nog een enkel ouder ook, bro. Ik kan nog samen een team maken, mee, bro. Ik kan nog niet verstaan, mee, bro. Mijn bro, als hij lijkt niet gaan horen, mee, bro. Dan ga ik ze gat 4 warm slaan. Die. Gaan ze gat 4 warm slaan. Ik nog nooit een paar slagen krijgen, lijkt niet. Hoi, nou, mijn bro moet slaan en je kunt hem praat samen. Hoe doe je praat? Praat, ja, mee, bro. Praat, ja, fuck me, man. Ik ken niet, bro. Ik kan pas uit de ornamenten van oren, eieren. Ik kan pas met een leer blik in zijn kop, mee, bro. Nee, bro, fuck me, aan mij niet, mee, bro. Ik wil hem niet, ik wil hem niet bevrijd. Erg, ik ga hem bevrijd, mee, bro, erg. Maar hij ligt bij me dan. Als dood. De politie gaat me komen optellen, meisje, mee, bro. Ik beloof je, eieren. En ik laat me niet stemmen. Ik doe er een klauw, hoor, maar. Boer. Samen kalmen hier, man. Zij weet dat, maar ik wil kalmen hier, mee, bro. Vertel eens, ik kalmen hier. Zij weet staan hoe is het, maar hoe enkel te wezen zijn, man. Kak, man.
James. Baie welkom. Dankie dat jy gekom het. Ek kry sommer 'n stoel hier. Meneer kan sommer net hier sit. Dit is ook wanneer kan kyk na daai situasie wat ons bespreek het. Meneer, jammer dat ek 'n paar minute laat is. Meneer James, nee, dis nie 'n probleem nie, mens verstaan, maar dankie dat jy gekom het. U is vandag hier in verband met Zaitoon. Daar's regtig 'n paar dinge wat ons moet bespreek. Meneer hoef glad nie so te sug nie. Zaitoon is eintlik 'n baie aangename seun. Hy gee nie enige dissiplinêre probleme nie. Sy punte lyk goed. Ek sien ja, meneer. In die klaskamer ervaar ek geen dissiplinêre probleme nie. Maar die probleem is meneer, hier was 'n graad 4 lede by my en ek kom klaar oor u seun wat sy kos afvat, hom boelie en elke dag hom dreig. Nou ons het hier by die skool 'n insidenteringsboek waar alles aangeteken word. So jy kan nou sien hier alles wat Zaitoon al gedoen het. Ons het 'n rekord daarvan. So dis ons bewyse dat hy wel die kinders boelie. Ek het Zaitoon ingeroep meneer na die graad 4 lede by my was en hy het my houding gegee en dit was vir my ongewoon en dit is hoekom meneer vandag hier is om my te kom sien. Meneer, ek weet glad nie wat gaan om Zaitoon. Ek weet dat die regering so goed gemaak. Die feit dat meneer vandag hier is, spreek al reeds boekdele, want as ouers wat net eenvoudig nie sal opdaag nie. So dit beteken baie dat meneer vandag hier is. Dit wys dat hy omgee vir Zaitoon en ons is hier om 'n oplossing te vind vir die probleem. Die vriende is 'n groot probleem. Hulle wil inpas en hulle wil behoort in 'n groep. So ek dink dis die beginpunt waar ons moet kyk wie is sy vriende en dan moet ons dit begin en aanspreek. Die waarheid meneer Hasie, ja. Ek dink is ook sy vriende. Meneer, ek sal dit regtig waardeer as u met hom 'n gesprek voer oor sy vriendskap. Ek sal ook moeite doen van my kant af om môre weer met hom te gesels en net vir hom die gevare sal uitlig. Maar as dit nou 'n patroon gaan word waar hy ander kinders ook gaan boelie, hier's 900 ander kinders wie ons ook moet beskerm. Soos meneer weet, met enige aksies is gewoonlik nagevolge en sy aksie laat kinders onveilig voel by die skool. So die volgende stap gaan wees, in ons gedragskode wat julle onderteken het, gaan hy moet voorkom voor die beheerliggaam en daarna sal ons kyk indien sy gedrag verbeter. Ek gaan weer met hom praat meneer. Want ja, jy nou nie voel meneer. So voor dit 'n ding gaan word wat heeltyd herhaal en ouers wat gaan skool toe kom, dan gaan daar groter probleme wees, want ouers kan 'n saak gaan maak teen kinders as hulle voel hulle kinders is onveilig by 'n skool. Ek verstaan meneer, ek verstaan joh. Boeliegedrag word regtig waar nie aanvaar by Dias Primêre. Dis glad nie 'n goeie beeld vir die skool nie en ons wil hê die kinders moet veilig wees by die skool. As net soos meneer Hasie, ja, ek moet hom weggee van hy vriende af. Waarmee by mekaar is meneer? So, die plan vorentoe van my kant af, ek sal sy gedrag monitor elke liewe dag. Ek het meneer op WhatsApp so, ek weet meneer antwoord vinnig, so ek gaan meneer 'n WhatsApp stuur, maar indien sy gedrag nou nie verander nie, gaan ek meneer weer laat inkom en dan is dit mos die dissiplinêre verhoor wat gaan gebeur. As reg so meneer. Ek verstaan meneer. So meneer, ek moet meneer baie dankie sê. Dankie dat meneer gekom het. Dit spreek regtig boekdele en ek glo ons gaan 'n verskil kan maak in sy lewe. Hy het net ons hulp en ondersteuning nodig. Hy is maar nog net 13 jaar oud, so weer eens baie dankie. Meneer, ek waardeer regtig u se hulp teenoor die kind en ek sal regtig sal ek u WhatsApp of so as iemand enige kan WhatsApp of so as daar enige probleme is by skool of so. Maar ek sal hom vasvat by die. Dankie meneer. As hy Top van menu like in Arsenal, ja. Kyk. Ja, laat gestaan die broer. Laat maar sy. Ay, buo, ay, ons sino mo dyan, Friday, dia kom dyan sa adang, dia kom mo. Pati mana maak video calls, tumaki mana may isulat kay photos. But who jalo gi? Ay, kung may rinod, ito sa di. Kung bawa jo la makay nang jalo. Kay ang pangnit ka kaya dalayo. Ay mo si was mo zi malik ons kayo. Iba di ma di kan fal jali jani tol, di kan kung tibi maya oy ka tayo. Ek si yara wat ka pang diyo nga ikan di mamu ray man ay. Ja, buo das ni rat tay ay.
lah, maar van ik tak kan bro man. Hij moet doen, bro man. Kijk, ja, we zijn nooit bezig. Hey. Waar is die eendro, mijn bro? Ga nog kom later. Zie man. Hij is op pad. Gimana? Ah, hoor, hier kom ik hier man. Hoe ben je blij man? Ah, hoor, hoe ben je blij? Vanavond kom je man. Waar is het lijkt niet meer broer? Hoe gaat het nog, Simon? No, wat kan je nou? Ja, guys, ik wil eens praten en hij lijkt niet. Hij lijkt die mama niet een moeren, guys. Ja, broer, hij lijkt niet zo rustig. Hoe bedoel je dat nou? En ik praat van hem, maar niet zo rustig. Maar ik heb een klomp kak aan mijn broer. Ik moest nou die dag met een kamer zeggen, ik wat de ouders. Moet voor onderwijzer. Yo, guys, is niet. Hij lijkt niet laten. Nou, hoor, je moet weten hoe hij lijkt niet zo gruwelijk met ons weten hoe ons eigen ouderdom gewassen. Hey, bro, toen ons eigen ouderdom was, toen het ons mensen geboelie, of het ons mensen kosten afgevat, of het ons een bejaarde had gestaan, of een hoofdkantoor gestaan, met bro. En genoeg, ons was gruwelijk. Maar ons is nog nooit kakken gevangen, wat die lijtjes al wat daar doen niet meer, bro. Ik wil hier gekomen kalm tussen, guys. Ik wil niet met een opwerking, stress, hoe een lijkt ik niet meer. Zo right? Je relax, man. Enjoy the dop, my bro. Yo, met bro, ik heb nogal fucking dag. Mijn fout is nogal fucking Yes, guys. Wat zei jullie? Mana sih welkom hier, ayo. Kasih dan nou, my bro. Oh, ze weten wat die man daar ya. Aan. Wat die man daar noem hij moet. Nu sih lagi my bro. Pas safe, my bro, man. Vergeet me saai, my bro, man. Vergeet me. Zal ik dit doen? Ik kan zien, my bro, maar het is niet. Wat ik kan, ik kan niet doen. Heb je wagen in die komst man. Ja, my bro. Kasi halus ay mana sama my bro. Tegas hasin sih. Kastel agad sih. Shoot, favorite. Wat is het? Ja, ik kom bij, ik kan kakken van jullie bro, maar wat zei je? Hier is recht moet ik gaan nou, is het nou. Wat is zo? Kali makan kan kami masuk pun kakang van ini nih. Straight top. Awal bako bisa hari demo mati. Nah. Kom nou hier. Draai, heavy. Even my gas, man. Laatst na weer. Even my gas. Ja, alleen niet. Mama zo iets getap, man. Sinds zo. Als recht niet bro, man. Daar wel allemaal. Zeg niet uit daar niet bro, man. Als het dan drum, als het dan zo is, kom. Zalo, is één roep, die Zalo. Is zo braaf niet gaatje die man. Kap ons vandaan een beetje doop toe gaan doen. Ja, jong, dan doop. Solo. Is een guy, ja. Ik like zo'n guy. Is op een schijf, ja. Nee, ik like die bro. Die bro, hoeveel paard? Nou, je gaat ze kan niet beter op met bro, maar ook nog het zijn zo. Ik kan doen, wij niet voor die aan. Ja, dan is het goed. Niet aan die acht man, die anders spelen tegen die elk. Kom nou auto. My bro is die meisje toch wat? Dragen mijn touw, leg ik de crown uit, ze weet wat ik bedoel. Hoe moet ik mezelf explainen? Ze zien dat ik moet drijven, is het nodig om te zijn? Ja, niet een vraag van mij. Hey yo, I'm quite met ik. My bro, waarmee zijn we elkaar zijn? My bro, begin met karken alsjeblieft man. Centen als het zijn. Is mij niet karken. Mijn karken.
Jangan bro, cuma kita ayah kita masih terus kami bro. Awal kita masih terus kami. Awal, kada bisa joke baki. Awal, main itu pitch, ande teman berian. Awal sekali lagi dop ko po bat. Kung saan? Ahoy, los, doe goed ayah. Die man is goed ayah, los, doe goed ayah. Hey, skat me, hey.